Want zie, ik zal wat nieuws verrichten. Bent u benieuwd wat God voor u voor heeft? Welke nieuwe dingen God voor u heeft? Amen. Wel nu, denk niet aan het oude. Nu gaat het gebeuren. Gaat uitspreiden. Ontvang het in geloof. Zeg, Heer, ik ontvang het. Heer, I receive it. Dank u, Heer. Ik weiger te denken aan het verleden, aan die oude dingen die gebeurd zijn. Heer, u gaat iets nieuws maken. Nu gaat het beginnen. Vandaag gaat het beginnen. In uw leven gaat de Heer het doen. Ik spreek het woord uit in geloof. Dus 2 dingen. Ik heb beide teksten gelezen, onderdelen gelezen. Denk aan de vrouw van Lot en denk aan het laatste avondmaal. Doe dit tot mijn gedachtenis. Denk aan mij. Doe dit tot mijn gedachtenis. Denk aan mij. We gaan het woord openen, want straks hebben we het heilige avondmaal. En ga in lijn daarmee, ga ik wat aan u doorgeven. En we gaan 2 delen uit de Bijbel lezen. Maar dit is deel 2 van mijn toespraak over denk aan de vrouw van Lot. Lucas 17, vers 29 en 32. En het tweede deel is 1 Korinthe 11, vers 24 en 25. Lucas 17. Ik lees uit de NBV-vertaling. En daar staat: maar op de dag waarop Lot uit Sodom ging, regende het vuur en zwavel van de hemel en verdelgde hen allen. Op dezelfde wijze zal het gaan op de dag waarop de Zoon des Mensen geopenbaard wordt. Wie op die dag op het dak zal zijn, dat is heel belangrijk. Terwijl zijn huisraad in het huis is, ga niet naar beneden om het te halen. En wie in het veld is, evenzo. Hij keert niet terug. Denkt aan de vrouw van Lot. Hij staat denkt met een T aan het eind, moeten allemaal. Het is niet voor bepaalde mensen bedoeld. Denkt allen aan de vrouw van Lot. En dan uit 1 Korinthe 11, vers 24 en 25. Ik zal beide teksten meteen lezen. Even de band zult u straks zien. En zeg alvast dat ik heb nog een derde toespraak over de vrouw van Lot. Maar dat is de volgende keer wanneer ik predik. Dat is begin maart. 1 Korinthe 11, vers 24. Hij sprak de dankzegging uit. Hij brak het en zeide: dit is mijn lichaam voor u. Doe dit tot mijn gedachtenis.
En vers 25. Evenzo ook de beker. Nadat de maaltijd afgelopen was. En hij zeide, deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt, tot mijn gedachtenis. Amen. Heilige Vader, wij danken u voor uw liefde en voor uw goedheid. U bent rechtvaardig, Heer, en zeer te prijzen. Uw naam, Heer, boven alle naam. Er is geen andere naam dan de naam van Jezus. Dat hebben we gezongen vandaag. Heer, wij eren uw naam en wij prijzen u. En wij verhogen u. Dat u alles in uw handen hebt. In de heilige naam van Jezus. Dank u, Heer, voor uw goedheid en voor uw trouw. Want u bent rechtvaardig. In Jezus' naam. Amen. Een paar dingen zult u merken vandaag. Ten eerste, denk aan de vrouw van Lot. Wil zeggen, denk aan de laatste der dagen. Er komt een eind aan de tijd waarin we leven. En dan is de vraag, waarmee houden wij ons bezig? Iedereen houdt zich bezig met zoveel dingen. Waaraan denken wij? Eigenlijk is voor ons persoonlijk alles waaraan we denken, is voor ons belangrijk. En het is niet verkeerd om te denken aan dingen die ons bezighouden. Voor zover u niet gaat piekeren, want piekeren maakt u ziek en brengt u in problemen. Maar het belangrijkste wat ik vandaag naar voren wil brengen, is dat wij denken aan het einde. En de Heer zegt ons ook in de Bijbel, waaraan wij niet moeten denken. Hij zegt, denk aan al die dingen om je heen, wat je wil denken, waarmee je bezig bent, dingen van je toekomst. Denk aan de vrouw van Lot. Denk aan de laatste der dagen. Maar hij leert ons ook waaraan wij niet moeten denken. Denk niet aan hetgeen vroeger gebeurde. Dat is moeilijk of niet? En toch zegt het woord, denk niet aan hetgeen vroeger gebeurde. Mensen die niet van ons houden, denken graag aan dingen van vroeger over ons die minder goed waren. En bij anderen, als ze aan zichzelf denken, dan denken ze aan dingen die vroeger gebeurd zijn. En let niet wat oudtijds is geschied, staat in Jesaja 43. En waarom moeten wij niet aan denken? God maakt nieuwe dingen voor ons. Ik maak iets nieuws voor jou. Zolang je denkt aan die oude dingen die vroeger waren, kan het nieuwe niet komen. Dus we moeten ons denken vernieuwen. We moeten ons denken vernieuwen. Ja. Oké. We moeten anders gaan denken. We moeten gaan denken aan wat God voor ons allemaal heeft. Nieuwe dingen, nieuwe toekomst, nieuwe leven. Hij zegt, zie ik maak iets nieuws, nu zal het uitspruiten. En dat verlangt dat wij acht op geven. Dat wij op letten. Dat wij mee bezig zijn. Jij zal een weg in de woestijn maken, moeilijke tijden, door moeilijke tijden heen. Gaat God open dingen maken. Een weg in de woestijn gaat hij maken, rivieren in de wildernis. Dat is de toekomst.
voor de kinderen van God in hun leven. Ik wil toch nog een andere vertaling lezen. Gedenk niet meer aan het oude en let niet meer op het verledene. Want zie, ik zal wat nieuws verrichten. Bent u benieuwd wat God voor u voor heeft? Welke nieuwe dingen God voor u heeft? Amen. Wel nu, denk niet aan het oude. Nu gaat gebeuren. Gaat uitspreiden. Ontvang het in geloof. Zeg, Heer, ik ontvang het. Heer, I receive it. Dank u, Heer. Ik weiger te denken aan het verleden, aan die oude dingen die gebeurd zijn. Heer, u gaat iets nieuws maken. Nu gaat het beginnen. Vandaag gaat het beginnen. In uw leven gaat de Heer het doen. Ik spreek het woord uit in geloof. Profetisch spreek ik het uit. Dat in uw leven nieuwe dingen gaan gebeuren. U gaat versteld van staan wat de Heer allemaal voor u gaat betekenen als u het verleden loslaat. Die oude dingen die u zo moeilijk hebben gemaakt, loslaat. En de Heer opent een nieuwe deur voor u. God houdt van nieuwe deuren openen. God opent graag nieuwe deuren. Nieuwe deuren. Zeg nieuwe. Zeg nieuwe. Zeg nieuwe. Hij opent nieuwe deuren voor u. Zeg dank u Jezus. Prijs uw naam. Amen. Ja, in de woestijn zal ik een weg maken. En waterstromen in de wildernis. Dus 2 dingen. Ik heb beide teksten gelezen, onderdelen gelezen. Denk aan de vrouw van Lot en denk aan het laatste avondmaal. Doe dit tot mijn gedachtenis. Denk aan mij. Doe dit tot mijn gedachtenis. Denk aan mij. En dit zal terugkomen bij mijn 3e toespraak over de vrouw van Lot. Dat is heel belangrijk. Bij het avondmaal zijn we geheel gericht op het lijden en sterven van de heiland. U weet waar hij is gestorven? In de stad van David. Wij denken aan zijn dood. Aan het kruis van Calvary. We danken God daarvoor. We zijn de Heer dankbaar, steeds dankbaar dat Hij voor ons de prijs betaald heeft. Wat Hij ondergaan heeft om ons los te kopen. Om ons te verlossen. Dank u Jezus. Als wij dat in ons hart toelaten bij het avondmaal, dan wil ik enkele dingen opsommen die van belang zijn daarbij. Die ons gaan helpen. Om de nieuwe dingen van God te ontvangen. Ik heb 11 dingen opgeschreven die ik heel snel ga noemen. Dat maakt ons in de eerste plaats nederig. Oké. Ja. Dat is een issue. Is een probleem. Bij mensen die God wil gebruiken. Hun nederigheid. Dat is een probleem. Er zijn weinig mensen die God gebruikt. En nederig zijn. De meeste mensen denken geweldig van zichzelf. Maar zie je, denk aan mij, zegt de Heer. Denk aan het laatste avondmaal. Spreek over nederigheid. De Heer knielde neer en hij waste de voeten van zijn discipelen. Ook de voeten van Judas heeft hij gewassen. Toon me een mens die de voeten van zijn Judas gaat wassen. Maar bijna ieder mens heeft een eigen Judas. U kent uw Judas. Oh, u denkt na. Denk maar na. Oké. Maar nederigheid is van de Heer. Als je het avondmaal viert, je denkt aan de Heer, dan denk je aan nederigheid. En dat is heel belangrijk. De Heer heeft dit gedaan bij het laatste avondmaal. Hij heeft bewondering geoogst. Bij al de mensen die daar waren. Door de eeuwen heen werd bewondering bij de Heer geoogst bij de Heer. Ook bij Petrus. Zei de Heer, nee, dat moet u niet doen, Heer. Nee, dat kan niet, Heer. Weet wie u bent? U bent groot, u bent een grote man. U bent de koning. Dan gaat u mijn voeten wassen?
No. Dat gaat niet gebeuren. Maar dit is als je nederig bent, heb je geen deel aan mij. Je mag welke titel ook hebben. Je mag apostel, bisschop, kardinaal, paus, noem maar op zijn. Als je niet nederig bent, heb je geen deel aan mij. En kijk, de paus maakt nederigheid. Hij is kampioen nederigheid. Maar als hij ergens gaat, niet deze paus, die vorige paus, die andere vorige. Ja, ik ben de baan met pausen. Die knielen neer en kussen de vloer. Om mensen te tonen, ik ben nederig. Want zonder nederigheid hebben wij geen deel aan de Heer. We mogen wat ook zijn in het koninkrijk. Als we dat niet hebben, we lopen mis. Dat houdt ons wakker. Ja. Denk aan de Heer, houdt ons wakker. Dank u, Jezus. Laat ons volharden in de strijd. Want er is strijd. We moeten volharden in de strijd. Dank u, Jezus. Ik weet van die oudeling die overleden is. Hoe hij geloof en volhard heeft. In zijn lijden, in zijn strijd. Toen hij in het ziekenhuis lag, hij heeft een paar weken volgens mij gelegen. Ging ik hem elke dag bezoeken. Elke dag bij hem zitten. En dan hield hij mijn handen vast. En soms wou hij mijn handen niet loslaten. Maar je weet als dienaar van de Heer dat het einde nadert. Maar hij volhardde in zijn strijd. Ik ben bijzonder van hem gaan houden om te zien hoe hij was in zijn lijden. En natuurlijk heb ik gebeden. Maar God doet wonderen. Wij kunnen geen wonderen doen. Sommige mensen willen hebben, God moet een wonder doen. In zijn handen van de Heer. Hij doet wonderen. Wij kunnen doen wat wij willen. We kunnen vasten. We kunnen 40, 80 dagen vasten. Ik bedoel, God doet wonderen. Niet wij. Dank u, Jezus. En God weet waar hij zijn dienaar naar huis heeft gehaald. Maar wat mij trof in zijn volharden in het geloof. In het gebed. In zijn strijd. Dat doet ons mensen het denken aan de Heer. Het heilig avondmaal. Doet ons mensen die ons pijn gedaan hebben vergeven. Dat is krachtig. En hij heeft ons het voorbeeld gegeven. Hoe hij bad, Vader, vergeef het ze. Vader in de hemel, vergeef het ze. Want zij weten niet wat zij doen. En zo, als wij aan de Heer denken, hebben wij een hart van vergeving. Oké. Het is, hoe is dat weer? Praktisch automatisch. Dat je mensen vergeeft. Je kan gewoon niet anders. Net zoals ik bij mezelf ontdekt heb, over vergeving kunt u niet merken. Maar één ding kan ik niet. Boos zijn. Soms wil ik boos doen. Soms denk ik, ze verdienen het, Heer, dat ik boos doe. Maar het lukt me niet. Dan bid ik tot de Heer, Heer, maak mij harder. U hebt mij te zacht gemaakt, Heer. Ik heb de Heer gevraagd. Oké? Maar zie je, als je aan Jezus denkt, dan ben je vergevensgezind. Als je aan Jezus denkt, het verhindert ons om anderen te oordelen. Dank u, Jezus. De Heer gebruikt de overspelige vrouw om topvoorgangers een les te leren. Die vrouw had overspel gepleegd en werd gebracht door die topvoorgangers naar de Heer. En die pastor stelde, Heer, die vrouw moet gestenigd worden, want die vrouw heeft gezondigd. En die leert ze dat oordelen niet werkt. Wie zonder zonde is, werpen de eerste steen. En al die mannen dropen af. De hoogste, de apostel als eerste. Maar al die mannen dropen af. En zo zie je. En daarom is het een misdaad dat kinderen Gods
Anderen oordelen is een misdaad. Want jij bent niet beter dan die ander die je oordeelt. Wanneer je de ene oordeelt, ben je dezelfde. Doe je dezelfde dingen. Oké? Aha. Oké. Geef zo verlichting. Dank u, Jezus. Dat verhindert ons. Het van Jezus denken. Om anderen te oordelen. Maar wat ik bij de tekst zo sterk vind is, het doet ons onze zonden en ongerechtigheden vergeten. Wat een van de moeilijkste dingen is, jezelf vergeven. Dat is heel moeilijk. Je hebt soms doordat je dingen hebt gedaan die niet goed zijn, gemiste kansen in je leven. En noem maar op. Dat overvalt kinderen Gods en anderen. En het is moeilijk om jezelf te vergeven. Maar het heilig avondmaal, het denken aan Jezus, doet ons onze zonden en ongerechtigheden vergeven. Het doet ons beseffen dat wij een nieuwe schepping zijn. Het oude is voorbij. Als je van de Heer bent, dan kan je getuigen. Ik ben een nieuwe schepping. Het oude is voorbij. Je kan ook een nieuwe schepping doen. Zoals iemand wat ander boos is, iets gedaan heeft. En zeg aan de persoon, meisje, als ik niet bekeerd was, had ik je hoofd afgehakt. Dit is geen nieuwe schepping, maar een nieuwe schepping vergeeft en verdraagt. Of niet? Dank u, Jezus. Doet ons denken dat we een nieuwe schepping zijn. Het oude is voorbij. Dat geeft ons grote liefde voor onze Vader in de hemel. Maar ook voor onze broeders en zusters. Grote liefde voor onze broeders en zusters. Als onze broeder of zuster niet goed gaat, hebben wij tranen in de ogen. Dank u, Jezus. Doet ons verdriet. Komt door de liefde die we hebben voor onze broeders en zusters. We lijden mee met hen. We zijn blij met hen. Niet wanneer een broeder gezegend wordt, dan ben je jaloers. En wanneer hij niet gezegend wordt, dan ben je blij. Hij wordt niet gezegend. Wanneer het goed gaat met hem, dan ben je blij. Oh, maar je denkt aan jezelf. Je bent een grote egoïst. Daarom heb je dat. Als je dat hebt, je bent echt een egoïst. Maar iemand die aan de Heer denkt, denkt aan de anderen. Is blij met anderen als het goed gaat. Je bent ook blij. Mijn broeder is gezegend, ik ben ook gezegend. Mijn broeder gaat het goed, ik ga het ook goed. Mijn broeder heeft 1000 euro, ik ben ook gezegend. Ik heb ook zogenaamd 1000 euro. Denk aan Jezus. Denk aan het offer dat de Heer heeft gebracht op Golgotha. Dank u, Jezus. Dat maakt ons tot zielenwinners. Waar ik was met die voorgangers in Hawaii, zo'n 30 leiders, hoofdleiders van kerken, van overal van de wereld. Er waren een paar beroemde voorgangers waren erbij. En waren daar om te leren, te brainstormen, hoe het evangelie in 2030 in de hele wereld verkondigd kan zijn. Maar dat willen wij, dat willen wij. Dank u, Jezus. En wij geven daarvoor. Dank u, Jezus. En tot mijn schrik, er waren vele voorgangers daar die gaven $100.000 als hun bijdrage voor deze missie om de wereld te bereiken. Dank u, Heer. God is goed. Zie je, denken aan de Heer maakt ons tot zielenwinners.
Dat wij mensen willen winnen voor de Heer. Dat wij graag willen doen aan evangelisatie. Ja. Tegenwoordig is het beroep evangelist is niet meer te vinden. Nu zijn het pastors. Wat nu opkomt, vooral bij de vrouwen, zijn profeten. Ik kwam ergens bij een huwelijk. Een meisje in de kerk vroeg kwam, pastor, ik ben profeet. En die is ook profeet. Ik denk, oh, dat is nu. Maar je ziet weinig mensen die zielenwinners willen zijn. Evangelisten willen zijn. De Heer heeft ons geroepen om het evangelie te verkondigen aan de ganse schepping. Dank u, Jezus. Prijs uw naam. Denken aan Jezus. Maar van ons zielenwinners. Dat maar van ons gevers. Zoals de Vader zijn Zoon heeft gegeven. Dat hij de Vader heeft ons geleerd dat hij een gever is. En wij zijn ook gevers. Dat laat ons verlangen. En dan eindig ik met dit punt, dit deel. Om vervuld te zijn met de Heilige Geest. Dank u, Heer. Elke dag. Weer vervuld te zijn met de Geest van God. Dat de zalving van de Heilige Geest altijd bij ons is. Dank u, Jezus. Denk dus. Doe dit tot mijn gedachtenis, zegt de Heer. Denk aan al die 11 punten die ik genoemd heb. Bent u vergeten? U kunt weer op onze website kunt u het weer terugvinden. Of via livestream, YouTube kunt u weer terugvinden. Denk aan al deze dingen. Als je denkt aan het avondmaal. Die zijn heel belangrijk voor ons. Maar het belangrijkste is, blijf nederig, man. Sommigen zijn zelfs in hun getuigenis hoogmoedig. Ze willen getuigen, dat anderen zien hoe geweldig ze zijn. Maar nederigheid is erg belangrijk. Als je denkt aan Jezus, hoe hij de voeten van zijn discipelen gewassen heeft. 1 voor 1. Ook van Petrus, die hem verloochenen zou. Ik heb van Judas al gezegd. En van al die anderen heeft hij gedaan. En hij leert ons zijn nederigheid. Denk aan die overspelige vrouw. Die al die pastors leert om niet te oordelen. Maar de Heer zegt, vrouw, ik oordeel u niet, ik vergeef u. Hij zegt, dank u Jezus. Maar jullie mannen, zogenaamde grote mannen van God, zogenaamde predikers, apostelen, en noem maar op. Onthoud het goed. Wie zonder zonde is, we hebben de eerste steen. En denk aan de vrouw van Lot. Als je aan de vrouw van Lot denkt, en denk je aan de rampen, de angstwekkende verschijnselen. Je denkt aan het einde. Je denkt aan de wederkomst van Jezus. Ik heb die teksten in Lucas 17 gelezen. Maar op de dag waarop het Lot uit Sodom ging, regende het vuur en zwavel van de hemel en verdelgde hen allen. Het waren angstwekkende verschijnselen. En we leven dicht bij die tijd dat dit gaat gebeuren. Dank u Jezus. Denk aan de vrouw van Lot. Toen het fout ging met haar. Toen ze die zondige stad